Jeremy, Arkimi, Jeremy. Jeremy, Arkimi, Jeremy. Jeremy Steng, Le Guangrio, E Barabaca, Embigi, Creviston. Mia de nakte de fufrede me su quanquibriolo. Pe lobide. Me freile qua son foru. Mindri trana viti. Abra de moro. Hey Berlin. En soms hoor je de vrouwen zeggen, ik wil niet graag iets van waarde kopen met dit geld wat ik heb verdiend. En dan voel je dat ze het er niet mee eens is. Niet zoals Max Cilinder gewoon trots was op zichzelf nog. Deze vrouw heeft dan niet die fase bereikt dat ze trots is op zichzelf. Ze veroordeelt zichzelf. Ze wil niet iets van waarde kopen. Ze wil alleen maar voedsel kopen, zegt ze. Met banyang. If dem chinyang, minyang, de potemba kan niet naar wc. Dus het blijft niet, het moet eruit. Geen schoenen, geen duurzame dingen. En anderen bijvoorbeeld als ze zich moeten reinigen ze zich met desinfectant zoals bleekmiddel, oplossingen. Want ze moeten goed schoon zijn. Dus net alsof ze het vuile moeten wegwassen. Zo voelen ze zich dus. Als je luistert naar dat soort vragen, dan weet je dat ze zich niet hebben vereenzelvigd ermee. Het is een gedwongen keuze om op straat te zijn. Juanita Altenberg is een moeder van 1 dochter. En ze is grootmoeder van 2 jongens en 1 meisje. En op het ogenblik is ze de directeur van Stichting Max Cilinder. Een stichting die zich bezighoudt met vrouwelijke commerciële sekswerkers. Juanita, wie woont hier? Ik woon hier. Alleen? Ja. Tot voor kort, enkele maanden geleden, heb ik ook een nichtje van me ondergebracht. Ze maakt er middelbare school af. Maar in principe woon jij hier alleen? Juist. Eigen dan of huren? Nee, ik huur het. Ik zou het heel graag willen. Ik blijf aan de oren van de verhuurder zeuren. Want ik voel me bijzonder goed in het pand. Als ik over het raampje heen kijk naar achteren op het grasveld, dan kom ik helemaal tot rust. Dat heb ik ze ook uitgelegd. Vanaf ik in het huis ben gekomen, voel ik echt, weet je, als je van het werk komt, helemaal die rust en vrede. Ik voel me echt thuis. Maar ze willen het nog niet verkopen. Ik blijf echter hopen en aan hun oren zeuren. Wat gebeurt er vandaag bij Stichting Max Cilinder? We moeten onderdak zoeken, een tehuis zoeken voor 2 meisjes, 1 van 12, 1 van 13 jaar. De verdere zaken moeten geregeld worden. Zijn dat ook sekswerkers, die meisjes van 12 en 13? Ze zijn als sekswerkers gebruikt, ja. Want 1 is verkracht, de jongste, is verkracht door de stiefvader. En die oudste moest met de buurjongen slapen omdat men stroom van de buurjongen aftapte. Dus ze zijn gebruikt als sekswerkers, ja. Wat betekent je geloof voor je? Hoe belangrijk is het voor je? Mijn geloof is gewoon de basis van wie ik ben. En hoe ik zal reageren in welke situatie dan ook. Ik geloof gewoon echt in Jehovah God.
en in Jezus Christus en in de stellingen van het christendom. En telkens wanneer ik dan sta voor een bepaalde keus, dan hoef je maar een bepaalde vraag te stellen. Hoe zou Christus handelen? En dan weet ik hoe ik moet handelen. Het is gewoon dat wat mij leidt. Het is echt een hele chaos gedurende de dag hier, heb ik de indruk. Klopt. Het lijkt soms een heksenketel. Soms heb je gewoon geen ruimte genoeg. Kan je misschien een beetje beschrijven wat er allemaal zo wie binnenkomt, wat er gebeurt? Er komen vrienden binnen. Er komen hulpzoekenden binnen. Er komen mensen binnen die informatie nodig hebben. Er komen mensen binnen die condooms nodig hebben. Er komen andere mensen boodschappen doen, brieven afgeven. Het is maar een inloop. Het is echt een centrum, een inloophuis. Dus je kan er echt hangen. Je voelt je thuis. Wel, ik moet het geheel bij elkaar proberen te houden. Ik moet het coördineren. Je moet overzicht hebben over alles wat er gebeurt. Ja, zo'n beetje, dat is de bedoeling. Ik moet wel weten, ik kan niet mijn geheel mengen in alle diensten. De mensen moeten zelfstandig ook beslissingen kunnen nemen. Ze kennen de doelstelling van de stichting. Dus je vertrouwt erop ook dat ze capabel genoeg zijn. Maar je moet wel blijven bijsturen en weten wat er gaande is. En wat voor mensen werken hier? Er zijn sekswerkers die er werken en niet-sekswerkers. Dit is kantoor. Dit is mijn dochter. Dit is de assistent die het eerste met me mee is gekomen. We waren toen alleen. Ja. En zo zag ik door de vloer hier. Hier is onze eettafel, een gezellig hoekje. Niet speciaal eten, iedereen hangt zo'n beetje hier. Hier is onze keuken. Natasha. Deze borden hebben we ook allemaal gehad. Nou, trouwens, alles wat hier is, alle meubilair, alle spullen, hebben we gewoon door donaties gekregen. Nederlandse ambassade, Stichting Tamara en andere donateurs. We gaan nu de trap op. Dit is de bovenruimte. Overal liggen er verfspatten. Omdat we nu bezig zijn het gebouw een beetje op te knappen. Dit is de counselingruimte. Hier worden de eetstesten gedaan. En kunnen de mensen ook zitten als ze zich even willen terugtrekken om iets privé te bespreken. Dit is onze bad- en toiletruimte. De mensen kunnen er baden. Soms komen cliënten van de straat, ze voelen zich vies of hebben een hele avond geen onderdak gehad, zijn niet gebaden, kunnen ze ook baden. Onze opbergruimte. Dit is de voorlichtingruimte. Hier worden de workshops gehouden. En hier wordt ook handenarbeid gegeven. Voor verschillende dingen. Vlechten, handwerken. Er zijn een heleboel machines. We hebben Maar voor wie wordt het gegeven? voor commerciële sekswerkers. Er zijn ook enkele vrouwen ertussen die niet, geen commerciële sekswerkers zijn, maar geen beroep hebben en zich hebben aangesloten. En dan zeggen we als mensen geen probleem hebben om samen met deze doelgroep bezig te zijn, dan zijn ze welkom. We zijn een vrouwenorganisatie. Er zijn hier
van naaimachines. De naaimachines hebben we gehad van de Nederlandse ambassade, het CAP-project en Stichting Tamara. Dit is de industriemachines, omdat er een aantal vrouwen bezig zijn met een vakopleiding om kostumière en coupeuse, zodat ze later hun eigen atelier kunnen opzetten. Ze worden dan ondernemers. En wat is dit bed hier? Dat is het onderzoekbed, komt van de dienst dermatologie. Voortaan zal er op de vrijdag ook poli gehouden worden. Nu wordt de dienst dermatologie naar de vrouwen gebracht. Stichting Lobby heeft ook haar diensten toegezegd. Er zijn al hier enkele uitstrijkjes gemaakt. Dus de diensten worden nu naar het centrum gebracht. Dus naar de worden vrouwen. hier wat onderzocht? Ja, uitstrijkjes. En ze kunnen komen voor hun seksueel overdraagbare aandoeningen. Ze kunnen komen voor algehele controle van de dienst dermatologie. Ze hoeven dan niet meer. Ja, er worden eettesten gedaan. Dat gebeurt in die kleine kamer, de counselingkamer. Daar worden ze eerst gecounseld. Hier is gewoon een kleine kantoorhoek. We hebben natuurlijk ook een strijktafel. En een matras als iemand even wil rusten. Yes. We hebben ontdekt in de straten van Paramaribo dat het niet altijd is dat men seks verhandelt om geld. Het is seks in ruil voor een bordje eten, seks in ruil voor de waterrekening, seks in ruil voor de stroomrekening, seks in ruil voor een zak rijst, voor een gasbom, voor kleren, voor school, seks in ruil voor schoenen. Hoe zie je dat? Is de situatie zo erg in Suriname dat vrouwen op grotere schaal seks verkopen? Wel, wat wij hebben ontdekt toen we in de erven kwamen, is dat een heleboel Surinaamse huisvrouwen aan commerciële seks doen. En daarnaast ook de illegaal in Suriname wonende Guyanese vrouwen, die zijn in de erven. Die van de club zijn voornamelijk de Braziliaanse, de Colombiaanse en de Santo-Dominicaanse meisjes. En dat is een beetje geregistreerd. Geregistreerde clubs zijn natuurlijk ook een paar die niet geregistreerd zijn. Maar Wild West is de groep op straat. Onze Surinaamse huisvrouwen. En als je met ze praat, dan hoor je dat ze op straat zijn. Soms weten hun kinderen dat niet. Die werken in de erven in de ochtend. Tussen 7 en 12 uur, half 1, iets voordat de school afloopt. Dan gaan ze gewoon naar huis. Dan kunnen ze koken en dan weten de kinderen helemaal niet waar mama het eten vandaan heeft gehaald. En ook sommige van ze werken terwijl hun concubines of hun echtgenotes aan het werk zijn. Die van 10 en die van 15 jaar. Nu moet ze ook die ene van 1 jaar uit huis nemen. Dat is die oma. Ja, die oma. Het is haar geluk om die 2 meisjes te krijgen. Voor huisbiljet, alles is geregeld. Die kinderen moeten niet permanent bij haar blijven. Maar die oma pakt dus nu dat meisje van 15. Die van 10 en ze Die, ook die ene van 1. Maar die nu pas geaborteerd is. En die ene van 10. Een meisje van 15 dat geaborteerd is? Ja. Ja, ze was zwanger van de vader en die oma heeft alarm geslagen toen ze het heeft ontdekt. En de manier waarop de moeder had geantwoord van Akisa Sabewani, heeft die oma begrepen dat die moeder ook op de hoogte was. Blijkt dat toen die moeder wist dat ze in verwachting was, dat ze er spullen hebben toegediend. En het kind zag er miserabel uit, dus ze wilde iets om te drinken zodat... Een medicijn wat die borstlankrozen maken, een zwaar ding. Het is volgens mij met stout en iets, maar het is heel bitter. Dat moeten ze drinken om het kind te verwijderen. Maar zij zou ook eraan gaan, want het was sterk. En wat is met het meisje gebeurd nadat ze dat ingenomen? Ze lag in intensief keer. Ze lag thuis en ze werd maar Oh ja, dat is beter. erop. Zo heeft die Ja. oma het ontdekt. Dus de lippen waren gebarsten, de ogen puilden al helemaal uit, dus ze is opgenomen. Ze lag Men heeft er infuus. gelijk aan een infuus gelegd, En die oma heeft alarm geslagen? Ja. die oma. En nu gaan die kinderen naar de oma. Ja, en nu willen al die andere kinderen naar die oma toe. Geen van die jongens willen achterblijven. Allemaal. Dat we zeggen, mama Jason, no shutif tang, miwanga oma.
Iedereen wil, maar die oma kan ze niet opvangen, want haar huis is niet zo groot en zij heeft zelf 9 kinderen. En 8 zijn nog in huis. En is de politie ingeschakeld? De politie is ingeschakeld, maar die man is voorgevlucht. Is gevlucht, de vader. Dit is Etel, met wie we samenwerken. Etel is de activist voor HIV seropositieven. Etel, we hebben een probleem. Maar laat me je eerst vragen, hoe verloopt het met het voorlichtingsprogramma op de scholen? Nou, tot nu toe gaat het heel goed. Je bemerkt wel dat je op sommige scholen dat er mensen best wel participeren in de groep, dat de jongeren heel veel vragen hebben. En ik vind op zich dat het zijn doel bereikt naar de jongeren toe. Maar het is nooit te veel natuurlijk, want vanwege het feit dat je toch op de grote scholen vaak genoeg tienermoeders ziet, mensen van 16 jaar die al dus een zwangerschap achter de rug hebben, een kind. Dus ik vind dat de voorlichting toch door moet blijven geven vanwege het feit dat HIV en AIDS ook onder de jongeren meer en meer steeds in Suriname ook voorkomt. Vind ik dat we verder moeten gaan met voorlichting geven, hun op hun gedrag wijzen, hun verantwoordelijkheid natuurlijk. Oké, dus je merkt wel dat er nog meer voorlichting nodig is. Jawel hoor. Durven die kinderen te praten over seks? Hebben ze vragen ten aanzien van seks? Ja, met name op de grotere scholen merk je best wel dat men dus vrij uit over seksualiteit wil praten. Bedoel je middelbare scholen? Op de middelbare scholen, dat merk je dat ze open zijn, ook naar mij toe als er vragen zijn. Ook dat als ze, de leerkracht erbij is? ook als de leerkrachten erbij is, ja, want dat zijn ook een van de dingen die we dus meestal vragen als het om persoonlijke dingen gaat. Vinden ze het prettig als de leraren erbij zijn? Sommige groepen geven het wel aan, ja, en anderen niet. Maar als de leraar niet bij is, vind ik dat de kinderen dan vrijer zijn in hun doen en laten om vragen te stellen, ja. Oké, dus je vindt wel dat dit project zo met de scholen geslaagd is? Is geslaagd, Tot ja. nu toe. Tot nu toe vind ik het geslaagd, ja. Ja. Oké, en dan die afronding die we gepland hebben, dus een outreach Ja. naar de seropositieven, waarbij we die film zullen vertonen aan niet zo verleden. Ja. En dan zal jij seropositieven oproepen om zich dan desnoods anoniem, ze kunnen dan anoniem naar jou telefoneren, Ja. waardoor jullie een gesprek kunnen voeren om zo de seropositieven te bundelen in Suriname. Ja, dat is zeker de bedoeling dat ik wil doen, want ik zie met name, ik ben de enige seropositieve hier in Suriname die zichtbaar wil komen, waarvan dus er ook nog andere mensen zijn met HIV natuurlijk. Op dit moment ben ik bezig, ook 2 mensen daarin in de praatgroep wat ik leid, zoveel mogelijk te motiveren om ook dingen met mij samen te doen. Want ik zie dat het belangrijk is om samen gebundeld te worden. Als je gezamenlijk gebundeld bent, dan heb je een stem, dan hoort men je. Maar als het van één persoon moet komen, dan blijft heel veel dingen achterwege. Hoe reageren de mensen hier in Suriname op jou? Nou, Als ze dat weten, bijvoorbeeld op zo'n school? Ze vinden het juist moedig van mij en eerlijk dat ik gewoon vooruit kom. Ja, dat vinden ze juist goed. En meestal heb je vragen van hoe voel je je. Of het komt voor sommige mensen ook ongeloofwaardig over natuurlijk. Ze geloven je dan? Ze geloven me niet. Anderen willen dan, heb je dan een briefje bij je waar het op geschreven staat. Etel, maar ik heb je nodig om, je weet dat dit het climax moet zijn, hè? Jawel. Van dit project. Jazeker. Die Ja. outreach naar seropositieven. Ja, precies. Maar ik heb je ook nodig omdat we hebben net ontdekt dat een mevrouw van 58 jaar besmet is. En de zonen hebben er verstoten. Dus de dochter was gisteren huilend hier. En ze vindt dat zij niet bang is, maar iemand moet voor de moeder zorgen. En de moeder heeft waarschijnlijk dat gevoel van wat ben ik op deze leeftijd gaan kletsen met een vriend, weet je. Ja. Dus dat schuldgevoel is er nog zo voelt. Ze maakt zich vreselijk zorgen. Dus we hebben jou wel nodig Ja. om er een beetje Bij te staat, empoweren. Nou, dat zijn een van de dingen die ik dus ook hier in Suriname doe. En dat doe ik ook heel graag, want ik bemerk inderdaad, als mensen met mij gesproken hebben, als ik al één gesprek met mensen heb gehad, dan ziet de familieleden ook of de persoon wordt dan anders, gaat toch over de dingen nadenken. Dus op een of andere manier werkt het en daarin wil ik ook mijn medewerking aan verlenen. Oké. En er was gisteren ook een geval
Je hebt het gehoord van die mevrouw op de stoep van Optiek Marissa. Nee, heb ik niet. En dat ze weer geweigerd is, opname Ja. bij ons in AZ, bij de EHBO. Ja. Dus vanmorgen, ik wacht op onze maatschappelijk werker, de stagiaire, die dan via de huisarts zou proberen om deze mevrouw te plaatsen. Want je weet dat ze zwerft. Jawel, ja, het is... Je hebt haar al ontmoet, denk ik heb haar een paar keren ontmoet, ja, en ik ken ook het probleem van deze mevrouw. En ik vind inderdaad dat er nu tijd is dat er wat voor haar gedaan moet worden. Want ze loopt met een paar wondjes en ja, ze moet naar de dokter gaan. Maar Wat is het probleem triest. van deze vrouw? Nou, dat zal mevrouw Altenberg u beter uitleggen. Maar het gaat erom hoe men omgaat met mensen met HIV en AIDS. Ze krijgt niet de behandeling die ze echt moet krijgen. En er zijn nog meer van die gevallen dat sommige mensen door artsen en zo geweigerd worden. Die En dat mevrouw vind ik heeft een jammer. fistel. Ze heeft een open verbinding van de anus naar de vagina. En soms is die fistel actief, dat is een pijpzweer. Ja, dus precies. als het actief is, als ze zit, Ja. komt er ontlasting via Ja. de vagina. Ja. Dus dan moet je er proppen. Ja, precies. Eigenlijk met brokkelcrosis en zo Ja, er helpen. ja. Dat is wat we hebben. We hebben geen pampers, Nee, dat precies. is te duur Ja. voor ons. Maar het gaat erom, net wat je zei, de behandeling die ze krijgen. Men wil deze mevrouw niet opereren. Een pijpzweer, de behandeling voor een pijpzweer is operatief. Ja. En men wil niet meer opereren, aangezien ze seropositief is. Dus deze pijpzweer is een infectie die blijft vreten aan die andere infectie die Ja, ze al precies. heeft. HIV vernielt al de weerstand. Ja. Dus dit is er bovenop. Maar als je dus besmet bent, dan ben je al zo'n beetje ten dode opgeschreven. Ja, En dat is bijzonder jammer hier. Ja, dat vind ik zeker bijzonder jammer, want ik ken ook zo'n geval met een andere mevrouw die ook een aandoening heeft aan de baarmoeder. Maar die artsen willen er ook niet opereren vanwege het feit dat ze AIDS heeft. Vinden ze dat het een te grote operatie kost en men is ook bang voor besmetting. Vaak is het zo dat heel veel specialisten hier in Suriname ook niet precies weten hoe ze met mensen met HIV en AIDS moeten omgaan. Ik vind dat ze een bijscholing daarin moeten krijgen. Het laat heel veel te wensen over. Hoe kijk je aan tegen die Surinamers die in Nederland wonen? Ik ben, laat me zien, enkele maanden geleden voor het eerst in Holland geweest. En het was tijdens de winter. En mijn zus zei tegen me, iedereen kan gewoon gelijk zien dat jij hier op bezoek bent. Want je hebt geen haast. De mensen, ze hebben zo een haast. Ze zijn zo bezig met de dingen die ze moeten doen. Het is koud. Het is bijzonder geordend. Dat kwam op me af. Ik was er voor een training. Ik heb niet al te veel gezien van Holland. Maar ik heb wel gezien dat ze keihard moeten werken om te overleven. Om dat te hebben wat ze hebben. Het is niet zo zoals de mensen hier denken van het is een paradijs. Ze verdienen daar een hoop. En iedereen zit maar te wachten op wat ze moeten sturen. Het zal ze wel goed gaan en ze sturen nee. Een gulden is een gulden. En ze moeten bijzonder hard werken. Het is zo geordend en ik denk dat het nog moeilijker is om in Holland te leven dan in Suriname te leven. Echt wel. Dus je zou er niet willen wonen? Nee, ik zou niet daar willen wonen. Gewoon op vakantie misschien. Ook niet te lang. Maar gewoon terug naar Suriname. Juanita, wat ga je nu doen? Ik ga naar een condom outreach. Wat is dat? Tijdens een condom outreach proberen we het condomgebruik onder de mensen te stimuleren. We gaan dan naar sekswerkers, naar hun klanten die dat toestaan, naar pooiers, indien zij dat ook toestaan, want niet alle pooiers zijn vriendelijk. We gaan naar de clubs en als we ook paardjes op straat zien, dan geven we ze ook condooms als mensen van het theater komen, uit bars of zo. Dan spreken we ze even aan, geven wat voorlichting over
korte voorlichting over seksueel overdraagbare aandoeningen, maar altijd met de nadruk op AIDS. We vertellen ze dat het niet een plezier is, dat het een hele serieuze zaak is. We blijven niet voor niemendal zo laat op straat. Want onze condoomoutreach is meestal tussen 10 uur 's avonds en 4 uur in de ochtend. Ik bedoel, we zouden ook willen slapen. Dus we vertellen ze dat we dit wel willen opofferen, gewoon omdat we weten dat het belangrijk is. En dan geven we ook condooms, of verwijzen ze dan voor meer informatie naar de stichting. Vanita, wat voor sekswerkers kom je allemaal tegen op straat? Er zijn huismoeders, Surinaamse huismoeders, illegale in Suriname vertoevende Guyanese vrouwen, meisjes van 14 jaar. Er zijn travestieten, er zijn homo's en er zijn oudere vrouwen. Oudere vrouwen? Ja. De oudste die ik ken is 64 jaar oud. En de jongste? Voorlopig 14 jaar. Op straat, die op straat hosselen. Wat gebeurt er daarvan? Daar worden condooms afgegeven. Er wordt even gesprek gevoerd met de sekswerkers. Meestal wordt er gevraagd hoe het met ze gaat enzovoort. Maar dat is een huis waar sekswerkers staan? Ja, nee, niet speciaal staan. Niet alleen staan, ze ontvangen klanten. Er worden hier kamers verhuurd. Okay. How is the business? I wasn't coming a long time, but I came this weekend. It was good. But I don't like night coming out in the night. You don't like coming out in the night? Why is that? Oh, it's dangerous, huh? Suriname is getting coming more and more How dangerous. dangerous? They have the food money like Voeren voor voerman. Dit roboenen. De netjes kan zeggen me wel, dan probeer ik wel. Maar dan probeer je den trauma. Dat niet man. Saip sa ja sa kastrati. Ja man, dat lie man. De lai. Dat voor man. En de probeer je pura money voor je? One lazy dan probeer je. Maar niet komen. Oké. Maar vaar doe kon dan dat hij dit op de straat hier. Dadelijk niet komen also. Aha. Dat moet je kijken. Oké. Nog je want to condom? Oké, bedankt hè. Altijd gebruiken condom? Ja hoor, ja hoor. Oké. Oké. Hoe reageren die mensen op jullie acties? De mensen op straat, hoe reageren ze op jullie? Over het algemeen reageren ze goed. Als ze niet willen luisteren, dan lopen ze gewoon door. Het zijn alleen maar de pooiers die af en toe heel grof zijn. Maar voor de rest is het heel positief. Ze luisteren, ze pakken hun condooms. En we hebben dan ook gemerkt dat er na de outreach activiteiten meer mensen komen voor voorlichting of voor de AIDS-test. Wat bedoel je met de pooiers zijn zeer grof? Je hebt soms hele grove pooiers. Vooral als je praat over het condoomgebruik, dan stellen ze je voor of je niet even naar die kamer boven wil gaan, zodat ze je kunnen wijzen hoe ze dat condoom gebruiken. En ze vinden het niet zo leuk als je praat met de mensen uit hun stal, zoals ze het zeggen, omdat time is money. Want ik heb al een paar gezien. Die andere kant.
Sanay name? Safira, En umeyari ami. 21. Fa do kong tak ikondo a sex broker disi? Amat fano alasan diri, emi masa na buro ko, na makahosa na stati en. Na makichin so vooruit. Voor amoni, voor hosa. En saya doen nga mo ni saya verdienen. Oké, bepaalde, de helft ga ik wel levensmiddelen kopen en zo huishoudelijk en de helft spaar ik wel. En fa ya do avro koffie? Toch heerlijk. Nee, maar fa ya doen. Je knapt op straat. Dus ik ben in een hotel, overdag, 3 tijd, dan heb ik een telefoon, dan ben ik naar straat. Maar if ik nog een telefoon, dan ben ik naar straat. Dus steeds door in een hotel, een klant e bel you. Ja, dan ben ik naar straat muro, dan ben ik hier niet naar aklang. In een hotel? Of ik ga naar amang oso, of aklang e konserefi. Oh, dus en if so lees de kontiki na nga auto chatting go na de also. Ja. En te dat no de dat je go na straat. Dan ben ik naar straat. Okay. En soort diensten je verleent, dus sana de prijs zei je actie? Wel, de prijs aan mijn actie naar straat, if de sma abi, dan teka money, if aan abi, dan if de abi, dan mijn actie moro foro. If de na abi, sama abi dat me acceptera money. Maar sana de prijs voor je, normaal? If je moest go pijpen wa man, dan is het 8.000 per kwartier. Maar if je moest go naar een man in een hotel, dan is 15.000. Maar dan min op je camera, en dan moest je camera schrijven. A camera na 9.000. En van je vier voor de afbroken, is Wel, ik vind het heerlijk. Ik vind het wel heerlijk. Ja. Zou je bedoelen dat dat? Ik krijg altijd geld van die mensen. En ik krijg behoorlijk geld van die mensen. Voor een short time. Maar je doet een man kan zaken de in een loopding of in een vinden mooi? Nee, wat bij mij betreft, het geeft niet of die man niet mooi of die man slordig is. Bij mij bepaald is geld. Dat alleen. Dat na enige stand zijn? Ja. Maar ik doe echt niet voor liefde op straat. Nee. Alleen voor geld. Maar je hebt wel een lobbyvisserij? De helft. Zou je bedoelen? Sorry. Je hebt wel een lobby? Ja. Wel, bepaalde klanten van me heeft wel een oogje voor me. Maar ik niet. Maar je hebt wel een oogje op ons? Alleen maar voor 1 klant. Voor 1 klant? Ja. Abu, Tani. In het andere, zo gaat het altijd. Tanja, wat heb je al gevonden? Ben je weer op het net? Anita. Hoe voel je na zo'n dag? Wel een beetje moe. Het is een dag geweest zoals vele dagen. Sommige dingen lukken, sommige weer niet. Je bereikt sommige doelen en dan voel je je goed. Maar aan de andere kant dan ga je weer even een beetje gefrustreerd naar huis. Omdat een cliënt toch weer ligt onder een balkon. Met een stukje, met een lapje dat jij er hebt gegeven om een beetje warm te zijn. En ik ben een beetje bezorgd. En ik hoop dat ik de levend aantref, want ik weet dat ze bijzonder ziek is. Ze is zwak. En het is ons al een keer gebeurd. Het was toen een Guyanese meisje. Ze was ook in de aidsfase. De familie had al toegezegd om er te komen halen. En toen die familie aankwam, had men er ook zo op straat gezet op een avond. En de zus kwam er afhalen. En we hadden een lijk. Dat was heel eng. En precies dat gevoel besloot me vanmiddag toen ik heb gehoord dat deze cliënt weer eens een avond buiten moest slapen onder deze condities. Waar haal je het vandaan om dit iedere dag in de ogen te houden? Wel, als ik naar huis ga,
Dan zeg ik weer hetzelfde. Dank u Vader voor deze dag. En 's morgens wanneer ik opsta, dan vraag ik weer, dit is een nieuwe dag. Hoe gaat het? Hallo, daar zijn we weer. Deze dag draag ik weer op aan u. Als u weet dat u niet met me gaat, laat me het huis niet verlaten. En dan weet ik gewoon dat ik weer gesterkt ben en dat ik begeleiding heb. Ik ben niet alleen. God is een grote krachtbron. Thanks. Hou je van Suriname? Bijzonder. Vertel. Het is vreselijk gek. Dus eerst ben je je niet van bewust. Je leeft maar in het land, alles is leuk en je staat er niet bij stil. De eerste keer toen ik absoluut wist dat ik Surinamer ben en vreselijk van dit land hou en trots ben op gewoon Surinamers zijn, is toen Anthony Nesty won. Het waren maar nauwelijks 10 seconden, een race van 10 seconden. En ik weet het niet, we hebben onze keel uitgegild toen we bezig waren met die wedstrijd. En toen kwam het moment dat hij daar stond en men begon het volkslied te spelen. Wel, toen kreeg ik gewoon kippenvel van mijn hoofd tot mijn tenen. Ik dacht, wauw, nog nooit was dat volkslied zo prachtig. Er gebeurt iets met je op dat moment. En dan voel je je zo verbonden. Er is een stukje van jou daar ergens. En het heeft goed gescoord, het heeft gepresteerd en het wordt gewaardeerd. En dat was de eerste keer toen ik een grote betrokkenheid voelde met het land. En dan binnen dit beroep word ik nogal eens uitgenodigd voor conferenties. En dan kom je in hotels en er is een wilde zoals je dat nog nooit hebt meegemaakt. En dan denk je, mijn guns, was Suriname maar zo ver. Weet je, was alles zo geweldig in Suriname. Maar dan, als je dan terugkomt, je wil gewoon weg, hoe geweldig of het ook is, in het buitenland. Je verlangt gewoon naar Suriname. En als je weet bijvoorbeeld van, ik moet een week weg. Dan geniet je een week. Maar zodra die week om is, is het tijd. Nu moet ik weg. Dan ben je gewoon geprogrammeerd, je hele wezen, van ik moet terug. En dan als je terugkomt, vooral als het overdag is, dan vlieg je over Suriname. En dan kijk je, dan denk je, Michiel, zo'n boezie. Wat is zo spannend aan deze boezie en al die gaten in de weg, dat ik zo graag naar hier terugkom. Maar nou, ik weet gewoon, ik ben Surinamer, ik ben Sranaman. Hier blijf ik hoor. Misschien, ai, dege, lok tu awang, shima min ribanautu, mi condre, mi pedre kubon, mi nessi, son tendere, sa tu kami, ini nidre. Miskin, ai, dege, lok tu awang, shima min ribanautu, mi condre, mi pedre kubo, mi nessi, son tendere, sa tu kami, in